Goedenavond, ouders, dames en heren. Fijn dat u er bent. En ook als er studiekiezers meekijken of studenten, hartstikke fijn dat jullie meedoen. Ik wil u vanavond iets vertellen over de stappen die je kunt zetten om tot een goede studiekeuze te komen. Iets over studeren, klein beetje over studiekosten en tenslotte iets over het tussenjaar. Mijn naam is Hermien Miltenburg. Ik ben moeder van 3 kinderen, die zijn nu rond de 30. Hebben dus al lang hun studiekeuze gehad. Ik ben ook docent. Ik heb jarenlang lesgegeven op HAVO's en VWO's en een aantal universiteiten en HBO's. En toen mijn kinderen voor hun studiekeuze stonden, dacht ik van nou, dat is appeltje eitje. Dat lukt mij wel. Maar ik vond het heel moeilijk om mijn kinderen te helpen, een beetje te coachen richting een goede studiekeuze. Toen ik dat bij mezelf ontdekte, toen realiseerde ik me dat dat voor andere ouders net zo moeilijk is. Ik heb toen subsidie gekregen om me wat te verdiepen in waar ouders behoefte aan hebben als ze hun kind begeleiden. En in dat kader geef ik nu dit webinar. Gelukkig doe ik dat niet alleen. Ik heb 2 jonge vrouwen die me meehelpen om hun eigen persoonlijke ervaringen met u, met jullie te delen. Elisa, wie ben jij? Ik ben Elisa Band. Ik heb HBO gedaan in 5 jaar en ben nu werkzaam bij een groot aannemersbedrijf. Oké, dankjewel. En Lorraine, wie ben jij? Ik ben naar mijn VWO gaan studeren in Utrecht. Daar ben ik uiteindelijk mee gestopt. Daarna heb ik 1,5 jaar tussenjaar gedaan en nu studeer ik in Wageningen. Nou, ik weet zeker dat jullie een interessant verhaal kunnen vertellen aan alle toehoorders. Wij laten vanavond een presentatie zien. In die presentatie zitten hyperlinks naar verdiepende artikelen en soms naar wat onderzoek. Die links kunt u nu natuurlijk niet gebruiken, maar wilt u de presentatie ontvangen, mail mij dan alstublieft, dan zal ik hem de komende dagen toesturen. U kunt ook vragen stellen nu aan de beide dames of aan mij en dat kan via de oranje knop. En dan wou ik nu eigenlijk beginnen. Tot mijn verbazing merkte ik dat uit allerlei onderzoek blijkt dat de ouders belangrijke adviseurs zijn voor jonge mensen. Ik dacht zelf eigenlijk dat ik tegen een blinde muur zat te praten, eerlijk gezegd hoor. Nu hoor ik wel van mijn kinderen terug dat ze toch aardig wat aan mijn adviezen hebben gehad. Maar jullie zitten hier bij het glimlachen. Waarom? Hoe komt dat? Ja, zeg maar Elisa. Nou, omdat je als puber misschien... Ja, je bent ergens misschien wel onzeker. Je wil eigenlijk alles zelf al doen. Je voelt je gewoon volwassen. En, was dat bij jou ook zo? Ja, denk het wel. Ja. Maar ik waardeerde de mening en de inzichten van mijn ouders eigenlijk wel heel erg. Ik vond het stiekem wel heel fijn dat zij dan voorzichtig het gesprek met mij aangingen. Zodat een beetje... Oh, oké, dus jullie denken dit. Dan, ja, stiekem zeg je. Heb je het ook wel eens laten blijken? Jawel, ik ging ook met vragen naar hun toe, ja. Ja, wel. Nou, heel goed, fijn. En hoe ging dat bij jou, Lorraine? Hebben je ouders jou een beetje kunnen helpen bij studiekeuze? Ja, zeker wel. Ik moet zeggen dat zij me heel erg hebben gepusht. En daarin zeker de belangrijkste mensen zijn geweest om naar open dagen te gaan. En ik heb ook een heleboel interessante, nuttige en leuke gesprekken met hun gehad over verschillende studies. Maar vond je dat pushen dan niet ook af en toe vervelend? Nee, helemaal niet. Oké. Nee. Nou, gelukkig. Dat vonden mijn zoons met name namelijk best wel af en toe vervelend. Dus dat is in ieder geval een tip aan ouders. Van probeer actief je kind te helpen met de stappen te zetten die er gezet moeten worden. Maar laat vooral ook de beslissing van de studiekeuze bij de jongvolwassenen zelf. Het is echt heel belangrijk om goed stil te staan bij studiekeuze. Studiekeuze is een soort snoepwinkel. Er zijn heel veel keuzes mogelijk. En het is wel heel belangrijk dat een jongere daar goed over nadenkt en ook zijn eigen beslissing neemt. De uitval in het hoger onderwijs is hoog. En van de studenten die uitvallen, zegt ongeveer de helft, dat komt ook omdat ik eigenlijk te weinig tijd heb besteed aan studiekeuze. En er komt nog iets anders bij. Een studie kiezen is niet een zakelijk, puur zakelijk iets. Een studiekeuze vertelt ook iets over jezelf. Bij een studiekeuze moet je echt wel een beetje weten wie je bent en wat je wil. Herkennen jullie daar iets van? Ik zeker wel. Ja? Ja, ik heb altijd een heleboel dingen interessant gevonden. En mijn eerste studie was ook heel breed. Kon ik heel veel dingen kiezen.
En uiteindelijk heb ik één van die onderwerpen gekozen en dat studeer ik nu. Ja. Dus zelfkennis wat is heel belangrijk. Wat jij nu zegt, Lorraine, dat merk ik ook wel vaker. Hè? Ik krijg wel eens vragen van ouders van nou, mijn kind weet helemaal nog niet wat hij moet gaan doen. Maar het is ook heel moeilijk om op je 16e, 17e al te weten wat je over 5 jaar gaat doen. Trouwens, ik vind dat nog steeds moeilijk hoor. En dat ontdekken, wie ben ik, wat wil ik, dat is natuurlijk een proces dat je hele leven doorgaat. Dat zul jij ook nog af en toe hebben in je werk, Elisa. Ja, absoluut. Dat is zeker dagelijkse kost eigenlijk op dit moment. Dagelijkse kost? Ja, bijna dagelijkse kost. Het leren hoe je goede keuzes maakt in je leven gaat eigenlijk veel verder dan alleen studiekeuze. Het is een levensles waar je een heel leven plezier van hebt. Nou lijkt het als je op HAVO of VWO zit dat iedereen gaat studeren. Maar de werkelijkheid is heel anders. Ongeveer 80% van de jongeren gaat meteen studeren. Zo'n 10% kiest voor een tussenjaar, daar kom ik later nog op terug. En de andere 10% gaat een aantal jaren of misschien wel de rest van het leven werken. Ja, dat kan dus allemaal. Precies wat jij zei, Lorraine, er zijn ongelooflijk veel keuzes die je maken kunt. Daarbij is het zo dat er nogal wat studenten zijn die vooral kiezen voor de stad. Toen we met z'n allen nog de basisstudiefinanciering hadden, waren er nogal wat studenten die zoiets hadden van, ik woon hier nou mijn hele leven al in Tietjeskeradeel. Ik weet helemaal niet of dat nou zo'n vervelende stad is hoor. Maar bijvoorbeeld, van laten we nu naar Groningen gaan of Maastricht of Amsterdam. Daar is het feest, daar is het te doen. En nu is het zo dat er nogal wat studenten zeggen, ja, die kamers zijn wel duur. Ik heb het ook goed bij mijn ouders. Laat ik maar een hogeschool of universiteit in de buurt kiezen. Allebei zou ik toch niet aanraden. Het is vooral heel belangrijk om na te denken wat bij je past. En ook verder te kijken dan alleen de naam van een studie. Want al heet de studies hetzelfde, het wordt overal op een andere manier gegeven. Al met al betekent dat studiekeuze een heel proces is. En wij adviseren eigenlijk om vooral in 4 HAVO en in 5 VWO al heel wat van die stappen te zetten. En mijn tip aan ouders, probeer een beetje in de gaten te houden of je kind al die stappen ook daadwerkelijk zet. Ik ga nu iets vertellen over de opbouw van het hoger onderwijs. Er zijn in Nederland 2 soorten bacheloropleidingen. Je kunt een hbo-bacheloropleiding volgen, zoals Elisa heeft gedaan. Dat is een opleiding die duurt 4 jaar. Het is een opleiding met veel pittige theorie, maar ook toegepast, ook met praktijk. En na die 4 jaar kun je gaan werken. Je krijgt tijdens je opleiding ook veel stage en allerlei opmerkingen. Die allerlei theorie en uitdaging die te maken hebben met je toekomstige baan. Herken je dat, Elisa? Ja, absoluut. Ik heb HBO heb je half jaar stage. Je hebt een half jaar een minor. Dat is een verdieping eigenlijk. Die kan je op de hogeschool zelf doen, maar ook op een andere hogeschool. En dan heb je je half jaar afstuderen. En dat is eigenlijk ook in de praktijk. Ja, dus een pittige opleiding, zeker een pittige opleiding, maar gericht op de praktijk. Er is nog een andere bacheloropleiding en dat is eigenlijk het rechterblokje. Dat is ook een bacheloropleiding, maar die is op de universiteit. En dat is de opleiding die Lorraine doet. Een 3-jarige bacheloropleiding die vooral bedoeld is om je op te leiden tot wetenschapper, tot onderzoeker. Je hebt wel praktijk, maar veel minder dan op het hbo. En na die 3 jaar... Word je eigenlijk geacht nog een masteropleiding te doen. Een bachelor en een masteropleiding samen is een complete universitaire studie. Die masteropleiding kan 1 jaar duren of 2 jaar of 3 jaar. Dat hangt van het onderwerp af dat je kiest. Die masteropleiding kun je doen op je eigen universiteit, maar ook op een andere universiteit. En wie weet als corona is afgelopen ook wel weer in het buitenland. Een volledige universitaire opleiding zijn dus eigenlijk 2 opleidingen. Opleiding van 3 jaar en daarbovenop 1, 2 of 3 jaar. Maar na het hbo, na een hbo-bachelor, kun je ook een universitaire master gaan volgen. Dat is niet vanzelfsprekend en het hoeft ook niet. Hè? 80% van de hbo'ers gaat werken.
Maar wil je nog een master gaan volgen, dan kan dat. Jij hebt er niet voor gekozen, Elisa. Waarom niet? Eigenlijk heel simpel. Ik was wel klaar met studeren. Ik heb wel nog mij georiënteerd en verder gekeken. Want ergens was er ook iets in mij dat zei, ja, wil je nu al gaan werken? Je bent nog jong. Je zit nu nog in de leermodus. Dus je kan nu nog makkelijker doorstromen en het weer oppakken. Maar ik heb een beetje gezocht binnen mijn vakgebied wat dan aansloot en wat ik dan leuk zou vinden. Maar ik had nergens het idee dat ik dacht van, ja, dit wil ik echt nog 2 of 3 jaar gaan doen. Ja, dus een hbo-bachelor hoeft echt geen master te gaan doen. Kan wel, er zijn masters op de universiteit, zijn ook masters op het hbo. Kun je ook later nog doen. En wil je dit gaan doen, wil je dat gaan doen, dan is het wel belangrijk dat een student al in zijn tweede of zijn derde jaar zijn vakkenpakket zo opbouwt dat hij ook door kan gaan naar een universitaire master. Jij noemde straks het begrip minor. Een minor bestaat zowel op het hbo als op de universiteit. Dat is een half jaar van die 4 of die 3 jaar dat je met iets anders bezig bent. Je kunt je minor gebruiken om je echt te verdiepen in je eigen thema. Je kunt ook eens in een thema gaan verdiepen dat een beetje met je opleiding te maken heeft. Kan ook op een andere hogeschool of universiteit. En die minor kun je ook gebruiken om je voor te bereiden op een universitaire master, als je dat zou willen. Herken jij wat ik zeg over de universitaire bachelor, Lorraine, dat het toch vooral theorie is? Ja, ik kan het niet vergelijken, want ik heb nooit een hbo-opleiding gedaan. Mm-hmm. Maar ik denk het wel. Bij mijn studie specifiek gaan we nog best regelmatig het veld in. Maar dat doen we ook praktijkdingen die gericht zijn op onderzoek doen. Dus dat past zeker wel in wat je net vertelde. Nou, daar heb je helemaal gelijk in, Lorraine. Het is ook niet helemaal zwart-wit. Maar de gedachtegang is, en nou ja, ik heb bijvoorbeeld leerlingen, dan heb ik het over mijn eigen kinderen, maar ook over studenten. Leerlingen op de middelbare school die altijd maar aan me vroegen van, Hermien, kun je daar alsjeblieft wat meer over vertellen? Wat is nou de theorie hierachter? Is dat nou wel waar wat je zegt? Dat zijn typisch vragen die horen bij een universitaire student. Goeie vragen. Vragen die horen bij van, Hermien, leuk dat je dit vertelt, maar wat heb ik er nou eigenlijk aan? Ook hele goede vraag. Dat hoort meer bij je type hbo. Dus, conclusie, denk niet alleen na over wat je gaat studeren, maar ook op welk niveau je dat wil. En daarnet stelde een moeder mij de vraag van, nou, mijn zoon is pas 16 als hij zijn VWO haalt. Nou, dat is natuurlijk hartstikke jong. En ik kan me voorstellen dat je dan dit soort keuzes nog niet kunt maken. Zij vraagt van, kan mijn zoon dan ook nog een jaar een tussenjaar gaan doen? Ja, dat kan. Als je je HAVO of je VWO-diploma hebt gehaald, dan ben je voor de wet, voor de onderwijswet, ben je volwassen, ben je niet meer leerplichtig. Dus je kunt er dan ook gewoon helemaal mee stoppen, hè? Dat kan. Ik zou het niet aanraden, maar dat kan. Ieder blokje op deze dia staat voor een jaar. En dat blokje betekent ook 60 studiepunten halen. Want, ik ga eventjes verder. Het systeem op het hoger onderwijs is zo dat het in elkaar zit met het kiezen van, het vertellen van studiepunten. Een studiepunt is een rekeneenheid. 1 studiepunt betekent, hier heb je 28 uur aan gewerkt. En dat zijn gemiddelden. Doe je een groot vak, van waar je 280 uur aan werkt, dan krijg je daarvoor 10 studiepunten. En dat is belangrijk. Even terug naar die dia die ik daar straks liet zien. Als je dus kijkt naar die blokjes, zowel de blokjes waar Elisa mee te maken heeft gehad als van Lorraine, ieder blokje betekent 60 studiepunten halen. Dus een aantal vakken halen. En dan kun je verder gaan. Het is zo dat je je opleiding afrondt als je dus 4 keer 60 studiepunten hebt gehaald of 3 keer 60 studiepunten hebt gehaald. Jij zei er straks toen we even voorpraten, Lorraine, van nou, ik heb de meeste studiepunten van mijn eerste jaar gehaald en ik zit nu voor het grootste gedeelte in mijn tweede studiejaar. Wat bedoel je daar eigenlijk mee? Wat betekent dat? Ben je dan wel overgegaan? Ik ben zeker overgegaan, zo zou je dat kunnen zeggen. Ik begin nu voor mijn tweede jaar met studeren aan de universiteit, waar ik nu studeer. Ik heb niet al mijn eerstejaarsvakken gehaald, dus dat betekent dat ik er nog een aantal volgend jaar ook ga halen. Ja, en dat kan dus ook. Hè? Je mag dus wat langer de tijd nemen om uiteindelijk je studiepunten te halen. En een heleboel studenten doen dat ook. Het linkervakje staan 4 blokjes, maar jij zei al, Elisa, ik heb er 5 jaar over gedaan. Klopt.
niks mis mee. Dus heel vaak gebeurt het ook, heb ik vaak meegemaakt als docent, dat leerlingen, studenten een vak dan zo interessant vinden dat ze allerlei dingen ernaast gaan doen en zich gaan verdiepen. En ja, dan doe je wat langer over de studie. Nou ja, zo wat. Je werkt toch een hele tijd. Hoe lang ga jij werken, Elisa, denk je? Ik heb het er niet echt over nagedacht. Eerlijk gezegd, ik weet niet of ik er vrolijk van word. Nou, maar in principe heb ik iets gekozen waar ik sowieso vrolijk van word. Dus dan moet de tijd dat ik daaraan mee bezig mag zijn geen probleem zijn. Dus, ja, nou, dat hoop ik voor je. Want je mag er wel van uitgaan als je nu jong bent dat je wel 50 jaar werkt voor je met pensioen gaat. Dus iets kiezen dat bij je past op een niveau dat bij je past is wel heel erg belangrijk. Hebben jullie nog iets toe te voegen aan het verhaal over HBO en universiteit? Ik niet op dit moment. Nee, wel aan het behalen van studiepunten. Daar gaan we dan nu naar. Als je heel eventjes wacht. Ik wil nog even dit plaatje laten zien. Als je op de HAVO zit, is het misschien ook wel een idee om het MBO te overwegen. Op zich is daar ook niks mis mee. En er zijn nogal wat MBO'ers die ook doorstromen naar het HBO. En zelfs daarna naar de universiteit. Dus het is niet het eind van de wereld. Hè. Voor sommige HAVO'sten is dat gewoon echt een heel goed alternatief. Jij moet nog iets zeggen over studiepunten. Je vertelde net dat je studiepunten verspreid kan halen of kan halen door je studentenperiode. Maar het eerste jaar is wel cruciaal. Dus per opleiding weet ik dat kan verschillen hoeveel je er moet hebben. Maar je hebt wel een aantal studiepunten nodig in het eerste jaar om op de opleiding te mogen blijven. Want anders heb je niet eens een tweede kans om je studie af te mogen maken. Ja, dat is helemaal waar, Elisa. En dat heet bindend studieadvies. Ik ga iets te ver. Dat bindend studieadvies betekent, je moet een minimum aantal punten halen om door te kunnen gaan naar het volgende blokje, zeg maar. Haal je dat niet, dan mag je diezelfde studie ook niet overdoen op dat instituut. Gemiddeld is dat 45 studiepunten van de 60. Maar het kan ook zijn dat het 36 is of zelfs 60 van de 60 studiepunten. En nu in coronatijd wordt daar wel wat soepeler mee omgegaan. Waarom is dat? Nou, we willen met z'n allen voorkomen dat een student alsmaar doorstudeert. En dan op een gegeven ogenblik toch misschien wel 8 jaar bezig is met studeren en nog zijn diploma niet gehaald heeft. Dan is het maar beter om helemaal in het begin te ontdekken van dit is het niet helemaal voor mij. Ik ga aan iets anders beginnen, want dat kan dan natuurlijk nog. Zoals jij dat gedaan hebt, Lorraine. Je zei er straks, dat was eigenlijk geen verkeerde studiekeuze. Ik heb er een hoop van geleerd. En nou ja, zo moet je dat dan ook maar bekijken. Zeker, ja, zeker. Zeker geen fout. Zeker geen fout, ja. Oké. Okay. Goed, we gaan een stapje verder. Als je nou kijkt naar het halen van die studiepunten, dan is dat natuurlijk nu in coronatijd best wel een stukje lastiger. En jij hebt daar gelukkig niet mee te maken gehad, Elisa, maar jij wel, Lorraine. Hoe gaat dat nu in coronatijd? Ze hebben nu de regeling aangepast. Voor mijn studie is BSA, dus de punten die je in je eerste jaar moet halen, is 36. Dat is op zich niet heel hoog. Maar op dit moment hebben ze het vanwege corona verlaagd, omdat dat voor iedereen toch wat lastiger maakt om te studeren. Dus bij mijn studie is het nu zo dat het met 6 punten is verlaagd. En dat als je nog 6 punten minder hebt gehaald, dat je een voorlopig positief advies krijgt. Ja. Ik denk dat dat per studie verschilt, maar er is zeker rekening mee gehouden en er zijn regels versoepeld. Ja, ja, nou dat is ook zo, dat zeg je heel mooi. Maar hoe is het nou om de hele dag naar zo'n kassie te kijken? Of heb je ook wel dingen op de campus? Op dit moment heb ik de komende weken geen lectures op de campus, helemaal geen uren. Het verschilt een beetje per persoon. Ja. Ik moet zeggen, ik vind het best wel fijn om een college te kunnen kijken zonder afgeleid te worden van mensen om me heen. Maar er zijn ook heel veel studenten die het heel lastig vinden. Ook om het goed te begrijpen. Dus dat is best nog wel een uitdaging voor een heleboel mensen. Ja. Nou, dat snap ik. We gaan een stapje verder. Dat bindend studieadvies. Dat is echt wel iets om je in te verdiepen wat daar de haken en de ogen van zijn. En ik heb hier ook een beetje vervelende mededeling voor ouders bij. Het is zo dat wij niet mogen communiceren met ouders over hoe het gaat op school. Op de middelbare school zijn ouders er natuurlijk aan gewend dat je via magister kunt of een ander systeem kunt kijken wat er allemaal gebeurt met je kind.
Op de hogescholen en de universiteiten mogen we dat niet. Al is je kind 15, al is je kind 14, als die HAVO of VWO-diploma gehaald heeft, dan is die voor de wet volwassen. Het is natuurlijk wel zo dat de student zelf een bericht krijgt als het niet helemaal goed gaat. En ik geef ook aan ouders het advies van, merk je nou aan je kind dat iets niet helemaal goed gaat en er gebeurt echt vaak zat, probeer er dan over te praten, probeer hem of haar ook te helpen naar hulptroepen te gaan. Want op de hogescholen en de universiteiten zijn er genoeg mensen die je net een klein beetje kunnen helpen zodat je verder kunt. Heeft een van jullie tweeën daar ervaring mee? Ja. Ja? Ik heb, zoals dat heet, dan een leerhandicap. Volgens mij, ik weet niet of dat nog steeds zo benoemd wordt, maar daar valt dyslexie onder. Ja. Toen werd mij ook aangeraden meteen door mijn SLB'er, dat is je studieloopbaanbegeleider, ook wel mentor. Ja, of studieadviseur, ja. Verschilt per instituut. Ja, geadviseerd om met een decaan te praten. En die heeft mij uitgelegd wat de school aanbiedt aan hulpmiddelen en wat er van mij verwacht wordt en wat ik van de opleiding kan verwachten. En daar is ook meteen een soort van, dossier klinkt heel zwaar, maar een aantekening van gemaakt. En ik heb ook recht gekregen op een extra studiejaar, omdat voor mij dan die leerhandicap aantoonbaar vertraging zou kunnen opleveren. Ja, ja. En dat heeft mij wel geholpen, ook met eventueel mijn eerste jaar wat moeilijker te kunnen halen. Gelukkig heb ik dat daar niet nodig gehad. Ja. Maar dat raad ik wel aan om meteen met een decaan te praten. Als je, ook al gaat het moeilijk thuis, dan is dat bekend op school. Ja, want precies. Als je dat pas achteraf doet, dan kunnen ze er niet zoveel mee. Ja, jij zit te knikken, Lorraine. Jij herkent dat wel. Ik heb hier ook wel ervaring mee. Ja. In mijn geval is de studieadviseur de eerste persoon naar wie je toe gaat. Ja. En die begeleidt jou en die kan je ook aanraden om ook contact op te nemen met een decaan. Ja. Zelf contact opnemen is wel heel erg belangrijk, hoor. Want er is op de hogeschool of de universiteit niemand die tegen je zegt van, goh, Lorraine, wat zie je sipjes vandaag, is er wat met je? Dat is niet zo. Er is hulp genoeg, maar het is belangrijk om zelf het initiatief te nemen. Nou vertellen we met z'n drieën een heleboel dingen tegelijkertijd. Een collega van mij gaat wel een filmpje maken van dit webinar. En dat zal ik later plaatsen. Ik zal ook op het eind van de presentatie nog een keer mijn e-mailadres geven en ook waar dit filmpje te zien is. Dus dat komt allemaal in orde. Dat waren ook nog twee vragen van ouders. Nou, gaan we dit stukje afsluiten. Ja, wat als je kind nou helemaal geen idee heeft wat hij moet gaan doen? Wat je moet gaan doen? Ja. Dat is natuurlijk hartstikke lastig, maar ook geen reden tot paniek. Kijk, kom je er nou echt helemaal niet uit, dan doe je het er slim aan, zoals Lorraine gedaan heeft, om ook een tijdje uit die rijdende trein te stappen en na te denken over een tussenjaar. Op het eind van de presentatie zal ik het daar ook nog over hebben. Maar je bent al een heel eind als studiekiezer als je weet welk interessegebied je interessant vindt. Want als je dat maar goed gekozen hebt, dan kun je binnen al die studies die er daar zijn ook nog heel erg zelf je eigen weg zoeken. En heel erg je eigen weg kiezen. Die mogelijkheid is er. Jij zit te knikken, Lorraine. Dat is vast niet zomaar, hè? Ik heb me daar zeker ook wel mee bezig gehouden. De eerste studie die ik heb gedaan was heel vrij. Daar moest ik eigenlijk alles zelf kiezen. Mm-hmm. Dus daar was heel veel ruimte. Nu heb ik een studie waar meer vast ligt welke vakken ik ga volgen, maar ook daarbinnen ben ik me heel bewust van welke keuzes ik wil maken. En dan kan dat ook. Je kan ook een pad volgen wat redelijk is uitgestippeld. Maar je kan ook ervoor kiezen, ik weet heel goed wat ik wil. Dus ik wil een bepaalde kant op. Ja, en een vraag aan jou, Elisa. Wist jij altijd al dat je iets met grond en weg en water wou? Nee, absoluut niet. Nee. Hoe ben je dan op dat idee gekomen? Eigenlijk gedurende mijn laatste jaar, dus eigenlijk in het examenjaar, dat ik dacht van, ja, ik heb één E&M gedaan, economie en maatschappij. En dat ging eigenlijk allemaal best wel goed. Maar dacht, ja, ik wil hier eigenlijk helemaal niet zoveel mee. Ik wil toch meer de technische kant op. Maar ja, dan ben je in je examenjaar toch redelijk aan de late kant. Ja, ja. Dus ik heb verschillende open dagen bezocht. Dus die zowel bij mijn profiel aansloten als meer de technische kant op gaan.
Ja. Mijn tip, als leerlingen helemaal niet weten welk interessegebied ze op willen gaan, welke kansen op willen gaan, is om eens samen te kijken wat je nou al je hele leven interessant en belangrijk vond. En ik heb al echt heel, heel vaak gemerkt dat op de een of andere vorm dat toch later weer terugkomt. Ik heb pas nog een interview gedaan met iemand die aan het promoveren is, die dus na de masteropleiding nog verder gaat. En die is bezig met visserijonderzoek. En hij zei van ja, achteraf is het ook helemaal niet zo verwonderlijk, want op mijn vijfde had ik een aquarium. En toen vond ik visjes al reuze interessant. Dan is er natuurlijk geen rechte weg naar visserijonderzoek doen. Maar de passie, het gevoel van, nee hè? Nee. De passie is er, is nee, er wel. Klopt helemaal. En als je achteraf terugredeneert, dan klopt het wel. Ja. Herken je dat, Lorraine? Ik herken dat heel erg, ja. Ik heb ook wel, toen ik daarmee bezig was, met mijn ouders heel veel gepraat over dit soort dingen. Ja. Om erachter te komen, wat past nu? Ik studeer nu land en water, bestudeer ik. En ja, ik was altijd te vinden in de natuur. Daar was ik op mijn lijst, dus dat is achteraf heel logisch. Ja. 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 Maar het is wel heel vaak achteraf, en dat is nou wel heel erg jammer. Hè? Maar ja, zo is het leven. Er zijn heel veel keuzemogelijkheden in zo'n heel proces van studie kiezen en tijdens de studie zelf en ook als je weer werkt. Maar als je je passie probeert te benoemen voor jezelf en die maar probeert te volgen, dan kom je wel ergens. En jonge mensen denken vaak dat studiekeuze dan een keuze voor het leven is en dat je dat inderdaad 50 jaar doet. Maar de werkelijkheid is heel anders. Alle banen veranderen, banen verdwijnen, er komen nieuwe banen bij. En op het eind van de loopbaan werkt nog maar 2-3% van de mensen precies op het gebied waar ze ooit aan begonnen zijn. Dus het verandert in de loop van het jaar, van je leven. En daar is ook niks mis mee. Als je maar leert telkens dicht bij jezelf te blijven staan en je keuzes te maken. Als ik aan jou zou vragen, Lorraine, wat wil je later worden? Kun je daar dan ook antwoord op geven? Nee, maar dat hoeft ook eigenlijk helemaal niet. Nee, dat hoeft helemaal niet. Nee, want dat antwoord vind je vanzelf. Als je dan zo kijkt naar je vakkenpakket en je ontdekt van, ik heb het verkeerde vakkenpakket, dat heb jij meegemaakt, hè Elisa? Wat dan? Je weet wel wat je passie is, wat je interessegebied, maar je vakkenpakket past niet. Ja, denk in oplossingen en niet in problemen. Wauw! Ja, hier moet ik wat mee, dus hoe ga ik dit oplossen? Nou, wat ik zei, ik heb verschillende open dagen en meeloopdagen gedaan. En ik heb met de opleiding gebeld en gevraagd van, hoe zit dat? Ik heb eigenlijk een achterstand of ik voldoe niet aan jullie eisen om de opleiding te mogen doen. Wat moet ik doen om daar wel aan te voldoen? En de opleiding bood eigenlijk aan dat ze in mijn geval dan scheikunde aanboden. Dus als ik dat in plaats van naar een of ander vakantieoord om te feesten 5 weken lang wauw, dat ben je wel echt gemotiveerd. Ja, ja. Je hebt dan ook extra lang vakantie natuurlijk. Dus, Ja, soms kan dat een opleiding dat doet, maar er zijn ook speciale instituten waar je je profiel aan kunt passen. En is er nou echt iets, een vraag waar je wat meer van wil weten? Ik heb hier ook een aantal artikelen over geschreven op het blog voor ouders. Die link zal ik op het eind ook nog laten zien. En er is een zoekfunctie, verkeerde profielkeuze. En dan kom je daar vanzelf achter. Elisa, als je dit nou allemaal geweten had, hè, wat je nu doet, had je dan achteraf dingen anders gedaan tijdens je studiekeuzeproces? Nee. Nee? Nee. Omdat, je zou kunnen zeggen dat ik een fout heb gemaakt tijdens mijn profielkeuze op de middelbare school. Maar als ik ook terugkijk achteraf, ik was toen helemaal niet klaar om natuurkunde te doen, om wiskunde te doen. Daar zaten ook de leerlingen bij waar ik niet goed mee klikte en docenten waar ik het niet goed mee kon vinden. En ik vond de economie en de maatschappelijke kant vond ik veel leuker en interessanter. En daar heb ik nu eigenlijk ook profijt van, omdat ik tussen best wel veel technici eigenlijk zit die dat allemaal niet hebben gehad. Ja. Dus dat is spijt hebben van iets dat je geleerd hebt, dat hoef je eigenlijk nooit te hebben. Nee, absoluut niet. Nee. En wat deed je nou precies? Want dat is nog een vraag van een ouder. Ik werk nu bij een grote aannemersbedrijf. Ja, en welke studie heb je precies gedaan? Land- en watermanagement. Land- en watermanagement. Ja. En jouw studie is ongeveer hetzelfde, internationaal land- en waterbeheer, maar dan op universitair niveau. Dat klopt. Het is heel leuk dat jullie hier samen zitten. Ja.
Ook de vraag aan jou, Lorraine, van als je terugkijkt op je studiekeuzeproces. Wat had je dan anders gedaan? Ook absoluut niets. Niets? Nee, ik heb op ieder moment de keuze gemaakt die op dat moment de beste was. Ja. En daarbij heeft het me ook gebracht waar ik nu ben. En daar ben ik ook heel erg blij mee. Ja. Nou, jullie zijn echt het sprekende voorbeeld van wat ik dan straks al aangaf. Studiekeuze is geen rechte lijn. Het is zoeken, nee. Blijven zoeken, blijven leren. En ja, alles wat je leert is mooi meegenomen. Daar heb je weer iets aan. Dus weet je ongeveer welk interessegebied je opgaat. Daar binnen zoeken, daar binnen kijken, dat helpt al een heleboel. Ik vind het ook heel belangrijk om te kijken naar de kwaliteit van de opleidingen. En dat kun je gelukkig tegenwoordig allemaal opzoeken. Er is een site die is gemaakt door het ministerie, www.studiekeuze123.nl. En alle opleidingen op hbo en universitair niveau kun je daarop vinden. Dus www.studiekeuze123.nl. En na die opleidingsbeschrijvingen zie je ook het oordeel van de huidige studenten. En dat noemen wij de studiebijsluiter. Je ziet daar bijvoorbeeld hoe de studenten hun begeleiding ervaren. Maar er staan ook feiten in die vanuit het ministerie van Onderwijs zelf komen. Bijvoorbeeld, hoe groot zijn de groepen? En hoe lang doe je over de studie? Of hoe lang doen studenten over de studie? Want je mag dan 4 jaar over een hbo-opleiding doen. Maar op sommige hbo's doen studenten er gemiddeld wel 6 jaar over. Dat maakt echt heel veel uit. Dus die kwaliteit, echt iets om op te letten. Ook dat is persoonlijk. Vind je nou van jezelf dat je eigenlijk helemaal geen begeleiding nodig hebt, maar dat je aansluiting op de arbeidsmarkt bijvoorbeeld heel erg belangrijk vindt, dan kies je een opleiding die daarin excelleert. Dus kijk alsjeblieft verder dan alleen die fancy beschrijvingen van de opleidingen zelf. Kijk ook alsjeblieft naar de kwaliteit. Kortom, een heleboel dingen die je op je laptop al op kunt zoeken. Maar belangrijk daarbij is ook dat je gewoon gaat kijken. Wij adviseren om naar minimaal 4 open dagen te gaan en aansluitend ook nog wat meeloopdagen. Nu is dat in coronatijd natuurlijk een stuk lastiger. Maar probeer het toch te doen. En wat jongeren heel erg belangrijk vinden, is ook om een persoonlijk contact te hebben met studenten. Echt naar campussen toe gaan zal de komende periode nog lastig zijn. Maar haast alle opleidingen hebben wel mogelijkheden dat je kunt chatten met een student of kunt bellen met een student. Zeggen ze dat nou niet op de site zelf, probeer dat dan als studiekiezer zelf te zoeken. Online open dagen, online meeloopdagen. Het is een beetje behelpen, maar het is er wel. En studies vergelijken is heel erg belangrijk. En ook als je nog niet goed weet wat je wil, kan dat toch helpen om je op ideeën te brengen. Het is zeker hartstikke moeilijk om in coronatijd een goede studiekeuze te maken. Studiekiezers voelen zich daar ook echt onzeker onder. Ik kan me dat ook echt voorstellen. Maar het is helaas de werkelijkheid waar we nu mee te maken hebben. Dus open dagen bezoeken, online eventueel. Meeloopdagen bezoeken, online eventueel. Individueel contact met de student. Misschien ook wel online. En goed kijken naar de studiebijsluiter. Die staat op www.studiekeuze123.nl van alle opleidingen op hbo en wo-niveau. En er staan ook de online open dagen en de online meeloopdagen. Echt een hele goede site van het ministerie om naar te kijken. Ja, en of die open dagen dit jaar fysiek zijn, ik betwijfel het hoor. Maar u hebt misschien straks Mark Rutte gezien, ik niet, want ik was met Elisa en Lorraine bezig met dit voor te bereiden. Ik ben bang dat er weinig fysieke open dagen zijn. Nou ja, dan moet het helaas maar online. Zo'n meeloopdag kun je natuurlijk ook thuis goed voorbereiden. En hier zijn dan wat vragen die je met elkaar zou kunnen bespreken. En er staat ook weer een link, zo'n link naar een verdiepend artikel. Wil je de presentatie hebben? Wilt u de presentatie hebben? Mail me alsjeblieft, dan stuur ik hem op. Je kunt ook online kijken naar colleges en ook opdrachtjes maken. Wij noemen dat proefstuderen.
Bij de universiteiten begint dat nu wel redelijk gewoon te worden. Bij hbo's zijn ze dat op aan het starten. Dat is natuurlijk, het is niet zoals je als je gewoon in een klas zou zitten. Maar het is toch in ieder geval iets om je voor te bereiden op een studie. En die voorbereiding is echt heel erg belangrijk. Wat ik in het begin al zei, ongeveer de helft van de uitvallers zegt, we hebben er ook niet genoeg tijd aan besteed of niet genoeg tijd aan kunnen besteden om tot een goede keuze te komen. Ik heb ook nog een vraag over het overstappen van hbo naar universiteit binnengekregen. Dat had te maken met die twee blokjes. Ik ga eventjes terug. Als je kijkt naar deze dia, je ziet dat je na een hbo-opleiding heel goed, als je dat wil, door kunt gaan naar een universitaire master. Vroeger kon je ook nog van een hbo-propeduizen naar de universiteit gaan. Dat kan nog steeds. Maar het is een ingewikkeld en lastig traject. En nogal wat studenten raken erin teleurgesteld. Daarom hebben de meeste universiteiten nu de eis dat je naast een eerste jaar hbo ook nog VWO-certificaten moet halen, 2 of 3. Dus echt heel ingewikkeld om het te doen. En daarom adviseren de meeste universiteiten toch, maak eerst je hbo af, dan heb je een prachtig diploma en ga daarna, als je dat wil, nog een universitaire studie gaan doen. Is dit nou iets waar je meer over wil weten? Er staat ook een hyperlink van met hbo-propeduizen naar universiteit. Waardoor je meer informatie kunt krijgen over dat stukje. Ik ga terug naar waar we gebleven waren. Dus dat online proefstuderen, biedt de universiteit het aan. Doe het dan alsjeblieft. En wil je naar het hbo, kan ook geen kwaad om dan eens naar de universiteit te kijken hoor. Want dan krijg je in ieder geval een idee hoe er op hoger niveau gepraat wordt over een vak of een thema dat je misschien interessant vindt. Denk je van jezelf van nou, ik wil iets met gezondheid en de gezondheidsopleidingen op hbo hebben geen proefstuderen. Kijk dan eens naar een proefstudie over gezondheid op de universiteit. Je doet er allicht inspiratie over op. Je moet je al op tijd aanmelden voor een opleiding. In principe is dat voor 1 mei. Behalve als je een selectieopleiding gaat doen, dan moet je aanmelden voor 15 januari. Meld je aan voor 1 mei, was dit jaar uitgesteld tot 1 juni. Dan krijg je nog een laatste test, een studiematching heet dat, om te kijken van is dit nou werkelijk de goede plek voor mij. Je kunt dan nog van idee veranderen. Als je maar aan hebt gemeld voor 1 mei, meld je je na 1 mei aan, dan kan een opleiding je weigeren. Heel anders is het bij selectieopleidingen. Daar moet je echt voor aanmelden voor 15 januari. Er wordt dan gekeken naar je intelligentie en naar je motivatie. Iedere universiteit doet dat ook weer op een andere manier. En ook hier staan weer de nodige hyperlinks in. Studeren buitenland is natuurlijk ook een mooi alternatief. Zal nu wel even lastig zijn, hè? Maar heel wat studenten doen dat tijdens hun studie. Dat ze toch ook een stukje in het buitenland studeren. Baankansen. Hebben jullie gekeken naar baankansen toen jullie je studiekeuze maakten? Ja en nee, natuurlijk. Het is niet... Laat ik vooropstellen, je moet iets doen wat je leuk vindt, want anders ga je het niet halen. Dan heb je geen motivatie. In ieder geval, zo sta ik erin. En heb ik het ook zo ervaren. Maar je kijkt natuurlijk wel met een schuin oog naar, oké, als ik me 4 of 5 jaar ergens voor in ga zetten, wat kan ik er uiteindelijk mee? Of wat biedt het mij? Wat kan ik er überhaupt wat mee? En dan gaat het inderdaad meer om de baan dan ook de hoogte van het salaris eigenlijk. Want dat is dan een beetje ondergeschikt. Ook omdat het nog een beetje een ver van je bedshow af is. Ja. Maar ik heb wel met een schuin oog naar de baankant. Ja, nou dat vind ik dat is een antwoord waar ik het helemaal mee eens ben. Kijk met een schuin oog naar je baankansen. Laat je er niet al te veel door leiden. Maar het is natuurlijk wel fijn als je een aantal jaren gestudeerd hebt, dat je het geleerde ook in de praktijk kunt brengen. En via de hyperlinks achter deze dia kun je kijken hoe de baankansen zijn over een paar jaar. Maar waarschijnlijk is uw kind of ben jij dan nog niet eens afgestudeerd. Dus het is allemaal wel een beetje relatief. Je kunt ook opzoeken wat je startsalaris zal zijn. En dat kan natuurlijk wel nuttig zijn, omdat de meeste studenten ook wel een studieschuld op zullen bouwen. Nou, dit heb ik jullie nu al gevraagd. Lorraine, heb jij dan nog iets aan toe te voegen?
Ik denk dat ik er bijna hetzelfde in sta. Ik heb er helemaal niet naar gekeken. Ook omdat mijn studie niet zo duidelijke baankansen heeft over wat je precies gaat doen. Dat hangt heel erg af van wat je kiest. Dat is trouwens wel echt het kenmerk van een universitaire studie. Dat je niet heel goed weet wat voor beroepen daarop volgen. En dat is ook logisch, want als universitair opgeleide kun je nog heel erg veel kanten op. En je opleiding is veel minder gefocust op een baan dan een hbo-opleiding. Je wordt opgeleid tot wetenschapper, tot onderzoeker. Wilt u iets meer weten over de kwaliteit? Achter al deze links heb ik de beste opleidingen HBO en WO in een bepaald interessegebied gezet. En dat kan ook wel weer nieuwe ideeën opleveren. Er staat ook precies of een studie een selectiestudie is. Maar dat kun je ook opzoeken op www.studiekeuze123.nl. Zeg maar de site van het ministerie. Daar wordt ieder jaar bepaald welke opleidingen selectieopleidingen zijn. Meestal zijn dat zo'n beetje 1/3 van de opleidingen. Je kunt je niet voor 600 selectieopleidingen tegelijkertijd opgeven. Meestal maar voor 2. Behalve als je dokter wil worden, dan kun je maar voor één opgeven. En ook dat staat precies uitgelegd op studiekeuze 1, 2, 3. En verder kun je opgeven voor de niet-selectiestudies, voor zoveel als je wil. En uiteindelijk kies je dan vlak voordat het van start gaat. Dat is ook wel nuttig hoor, want een selectieopleiding, je hoort pas halverwege april of je uitgenodigd bent of niet. En dan nog kun je daarna nog weer geluk hebben als er iemand uitgevallen is. Hè? Dus het is wel fijn als je kiest voor een selectieopleiding, dat je een plan B hebt, een alternatief hebt en je daar ook voor 1 mei voor opgeeft. Wat kost studeren? Ook dat is een vraag die ik veel krijg. Nou, studeren is echt hartstikke duur. Maar gelukkig hoeft de student niet alles zelf te betalen. Ga je naar een hbo of een universiteit die erkend is door het ministerie, dan betaal je, tussen aanhalingstekens, maar zo'n 2100 euro. Dat is nog een hele hoop geld hoor. Maar het is maar een fractie van wat die opleiding eigenlijk kost. Wij met z'n allen, alle belastingbetalers, zorgen ervoor dat studeren in principe voor iedereen betaalbaar is. Nog steeds hartstikke duur hoor. Maar ik vind het wel belangrijk dat ouders en studenten zich dat realiseren, dat er heel veel subsidiegeld in de opleidingen van studenten gestopt wordt. En dat is ook een reden dat je tegenwoordig geen eeuwige student meer kunt zijn. Dat je maar een redelijk beperkt aantal jaren kunt studeren. Studiekosten is natuurlijk meer dan die royale 2000 euro collegegeld. Hier zie je een overzicht dat is opgesteld door het NUFIC voor de kosten van een student die uit huis woont. Ik kan me voorstellen dat dit zeker heel snel gaat, maar nogmaals, je kunt de presentatie achteraf opvragen. Studenten hebben ook inkomsten. Studenten hebben vaak een bijbaan. Een bijbaan wordt ook veel geld mee verdiend en is ook nuttig. Je leert een heleboel van werken. Hebben jullie een bijbaan gehad trouwens? Ja. Ja? Ja, totaal niet in mijn studierichting eigenlijk. Ik heb altijd als bijbaantje babysitten of oppassen gedaan. En ook nog verschillende hostings. Dus bij kunstgaleries gastvrouw gespeeld. En jij, Lorraine, in je tussenjaar heb je ook gewerkt, hè? Ja, toen was het natuurlijk een vaste baan op dat moment. Toen werkte ik 5 dagen per week. Nu heb ik ook een bijbaantje en ik werk in een café. Ja, nou, leuk. Je leert er gewoon van hoe het op de werkvloer aan toe gaat. En studenten die een bijbaan hebben gehad, die doen het over het algemeen ook beter op de arbeidsmarkt. Ik ga heel kort iets vertellen over de studiefinanciering. Die bestaat uit 4 onderdelen, eigenlijk 3. De aanvullende beurs, de OV-kaart en de lening en het collegegeldkrediet. 3 en 4 zijn eigenlijk 1. Aanvullende beurs krijgt niet iedereen. Er wordt gekeken naar het inkomen van de biologische ouders en hoeveel studerende kinderen er verder in dat gezin zijn. Aanvullende beurs is gewoon een beurs, geld dat je krijgt. Er is maar 1 verplichting, namelijk dat je binnen 10 jaar een hbo of een wo-diploma moet halen. En datzelfde geldt ook voor de OV-kaart, die krijg je. Maar haal je niet binnen 10 jaar je diploma, dan moet je ook het geld van de OV-kaart terugbetalen.
En de rest is lenen. En dat gaat tot een heel hoog bedrag per maand. Namelijk dat je die kosten ook daadwerkelijk kunt betalen. Hiervoor is de student zelf verantwoordelijk. De student vraagt het aan en dat kan ook buiten de ouders om. Dat is wel goed als ouders zich dat realiseren. Dus ook heel goed om eens over studiefinanciering te praten als uw kind nog op de middelbare school zit. Hoe ga je daarmee om? Hoe ga je met studieschuld om? En die studiefinanciering, die kun je ook aanvragen als je een deel van het jaar of helemaal in het buitenland gaat studeren. Maar er zijn wel allerlei restricties bij. Je kunt een flink aantal jaren studiefinanciering krijgen. Dat is ook weer gerelateerd aan de opleiding die je gaat volgen, maar niet eindeloos. Ja, en dan het terugbetalen. Het terugbetalen is op zich soepel, daar kun je lang over doen. Maar ik raad ook wel aan om er niet al te licht over te denken, omdat bij het afsluiten van een hypotheek er meestal wel gekeken wordt naar je studieschuld. Dus leen alsjeblieft geen geld voor een nieuw bankstel of een fantastische reis. Het zal sowieso moeilijk zijn nu in coronatijd. Maar ik ken heel wat studenten die geld hebben geleend voor andere dingen dan voor hun studie. En achteraf, als ze 30 zijn, hebben ze daar toch vaak spijt van. Je kunt wel van tevoren uitrekenen wat je zo ongeveer gaat verdienen en wat dat betekent voor je aflossen. Ben alsjeblieft niet al te bang voor het lenen van geld. Laat dat je niet weerhouden om te gaan studeren, maar doe het ook alsjeblieft niet voor luxe. Ouders dragen ook iets bij aan de studie. Dat is geen verplichting. Er is wel een richtlijn en die staat hier. Hoe heb ik dat als moeder gedaan? Met mijn dochter die heel goed met geld om kon gaan, heb ik altijd een vast bedrag gegeven. Ik heb ook twee zoons. Ouders van jongens. Zoons zijn soms toch echt wel wat lastig. Ik hoop niet dat mijn zoons dit ooit zien, dit filmpje hoor. Maar bij mijn zoons heb ik dat toch wel wat meer gestructureerd. En dat was ook nodig. Maar op een bepaald moment moet iedereen die een hbo of een wo-opleiding doet natuurlijk goed met geld om kunnen gaan. Ja, jij hebt nu denk ik ook al een eigen budget, hè Elisa? Ja. Ja. En dan moet je wel leren om daarmee om te gaan. Eigenlijk gaat dat wel vanzelf. Ik heb al van huis uit wel meegekregen hoe een beetje met geld om te gaan. En alle verantwoorde keuzes klinkt meteen weer heel volwassen. Maar dat is het eigenlijk nu ook. Ik ben nu ook volwassen werk aan het doen. Dus daar horen ook volwassen keuzes bij. En in principe, als je gewoon nadenkt over je uitgaves en weet wat je krijgt en wat je uit kan geven, dan komt dat eigenlijk wel goed. Ja. Bij studeren komt een heleboel kijken. Hè? Studiekeuze, ja. Studeren. Het heeft zoveel met jezelf te maken. En proberen te ontdekken wat je kunt en wat je nog leren kunt. En dat is natuurlijk ook het leuke van het studiekeuzeproces. Ik hoor vaak studiekiezers zeggen van ik vind het echt leuk om met mijn ouders dit hele proces door te maken. Omdat dit de laatste stap is naar mijn volwassenheid. Dat hoor ik echt vaak. Dus, ik zou nog willen aanvullen voor als het gaat over leren met geld omgaan. Ja? Wat mijn ouders altijd hebben gedaan is gewoon een Excel-sheet maken en daar alles bij houden, alles invullen. Omdat het je ook confronteert met alles wat je uitgeeft. Dus je kan er het niet vergeten en dan ineens heel veel schuld hebben. Mm-hmm. En daar dan één keer in de zoveel tijd samen gaan zitten en kijken waar geef je je geld aan uit en hoe gaat het? Gaat het goed? Om het zo te begeleiden, zou ik heel erg aanraden. Ja, dat heb ik ook gedaan. Tip. Heb jij dat ook gedaan? Ja, dat heb ik zelf tijdens mijn opleiding gedaan. Van wat krijg ik binnen van de... Ja, ik had al geen vaste bijbaan, dus mijn inkomsten waren ook wisselend. Maar je hebt wel vaste uitgaven, zoals je telefoonabonnement, je studiekosten, je huur, mijn boodschappen eigenlijk. En eventueel nog abonnementen op een sportschool of een studentenvereniging of een studievereniging. En wat Lorena eigenlijk ook zegt, het laat wel zien van geef ik niet te veel uit en waar gaan mijn kosten eigenlijk naartoe? Ja. Nou, klinkt heel goed wat jullie vertellen. En het studeren is meer dan alleen kennis opdoen. Studeren is ook je weg naar volwassenheid vinden en ontdekken hoe je hulp moet vragen als dat nodig is. En langzaam maar zeker je eigen weg gaan. Als je nog niet kunt kiezen, als je daar nog niet aan toe bent, doe het dan ook alsjeblieft niet. Het is, dat maak ik echt vaak mee dat ouders zeggen van ga maar huppel de pup doen.
dan begin je in ieder geval met studeren, loop je niet de hele tijd rond te hangen, hang je niet op de bank, dan doe je in ieder geval iets. Dat is echt iets waar ik heel veel moeite mee heb als studenten zomaar in een studie stappen. Die gaat heel vaak verkeerd en de enige crasht de studie op de andere stapelen. Dat is echt zo verschrikkelijk demotiverend. Het is dan absoluut verstandiger om te gaan voor een tussenjaar, zoals jij dat ook hebt aangepakt, Lorraine. Er zijn veel mogelijkheden voor. Ik vind het belangrijk dat iedereen en zeker jonge mensen een dagbesteding hebben. Een tussenjaar kun je invullen. 2/3 van de tussenjaarstudenten doen dat zo. Met een combinatie van werken en nadenken over welke mogelijkheden er zijn. Open dagen, bezoeken, meeloopdagen doen, veel lezen. Dat kiest 2/3 van de tussenjaarders. Er zijn ook tussenjaarprogramma's waar je dat kunt doen. En dat wordt vaak ervaren als een goede voorbereiding op studeren. Jij hebt dat gedaan, hè? Hoe was dat tussenjaarprogramma? Ja, bij mij is de motivatie iets anders. Het was niet omdat ik niet wist wat ik wilde, maar op dat moment was ik ergens anders aan toe. En er zijn heel veel opties. En dat vind ik vooral belangrijk om te beseffen, dat je bewust kiest voor wat je ook maar gaat doen. Ik heb uiteindelijk een aantal maanden ook een programma gedaan wat gefocust was op zelfontwikkeling. En het was ook binnen een groep van allemaal jongeren. En dat was voor mij een hele bijzondere ervaring. Er waren ontzettend veel dingen die je daarvan kan leren. En heb ik ook hele bijzondere dingen meegemaakt. Maar misschien is het ook niet voor iedereen weggelegd. Ik denk, ieder kan zijn eigen pad kiezen. Zolang je maar beseft, kies ik echt wat ik wil, ga ik er helemaal voor. En studeren is niet de enige optie. Nee. En het hoeft ook niet meteen. Ja, nee, precies. Het hoeft niet meteen. Het is niet de enige mogelijkheid. Het is echt niet verplicht om een hbo of een universitair diploma te halen. Nee. Er zijn een heleboel wegen naar je geluk en de kunst is om die te vinden. En ouders, alsjeblieft, raak niet in paniek als een 16-jarige niet weet wat hij wil over 10 jaar. Want voor 5 jaar, want dat weet bijna niemand. Maar ermee bezig blijven, nadenken over wat bij je past, dat is natuurlijk wel belangrijk. Wil je meer weten over tussenjaar? Dit zijn allemaal links die daarmee te maken hebben. En op de middelbare school is er natuurlijk ook een belangrijke adviseur, namelijk je decaan of je mentor. Veel ouders hebben niet zo in de gaten wat de decaan eigenlijk allemaal in zijn toolbox, heet dat dan een goed Nederlands, in zijn gereedschapskistje heeft. Maar decanen zijn natuurlijk een belangrijk aanspreekpunt. Ik hoor wel nu in coronatijd dat het wat lastiger te bereiken is, maar ook hiervoor geldt. Probeer alsjeblieft goed te vragen om hulp, want dat is straks op het hbo en de universiteit ook heel erg nodig. Studiekeuze en studeren in coronatijd valt absoluut niet mee. Daarom staat hier ook een hele lijst verdiepende artikelen. Veel interviews van docenten, maar ook van studenten en van studiekiezers over hoe zij het hebben aangepakt in coronatijd. Jullie zijn allebei een stapje verder. Doen ouders dan nog toe als je 1 keer studeert? Absoluut. Ik denk dat dat wel vanzelfsprekend is. Ja. Ja? Ja, afhankelijk natuurlijk van wat de band is met je ouders, maar als die enigszins goed is, tuurlijk. Ja, het is heel fijn om gewoon even te overleggen of te sparren van ik heb een tentamen, maar ik heb er totaal geen zin in. Of ik heb heel veel tentamens en eentje snap ik niet. Vaak kunnen ouders je dan weer een beetje orde scheppen in de chaos die er is. Ja, geldt dat voor jou ook zo? Ik denk dat voor ieder individu is de relatie met je ouders verschillend. En daar verandert studeren helemaal niets aan. Het is weer een andere stap, je gaat weer een andere kant op. Maar ja, dat is hoe het eigenlijk altijd gaat. Ja. Het is weer iets heel nieuws, iets heel anders. Ja, ja. Ja. De meeste mensen praten natuurlijk gewoon graag met hun geliefden, met hun naasten over de belangrijke keuzes die ze maken. En als het goed is, blijft dat ook. Ik hoor maar zelden anders, hoor. En wat ik ook veel hoor is dat studenten, ook al wonen ze op kamers, het nog fijn vinden als hun ouders ze nu en dan ook bij hun op bezoek komen. Mits bellen natuurlijk. Hè. Dat staat er niet voor niks in rood. Ja, dat is ontzettend belangrijk. Dat heb ik ook mogen ervaren. Iedere keer als ik bij mijn kinderen op bezoek was, rook het verdacht veel naar poetsmiddelen. Dus dan weet je het wel. Ja. Ik moest er wel aan wennen, hoor. Er kwam mijn oudste zoon, nu was dat weekend bij mij, en die zei van doei mam, ik ga weer naar huis. Op zondagavond. En dan denk je als moeder van ja, maar je bent nu toch thuis? Maar al heel gauw is je kind natuurlijk thuis in Enschede of Delft of Eindhoven of Groningen of in Wageningen.
Ja, en ik denk dat bijna alle studenten, iedereen om me heen die ik heb gezien, die gewoon in het begin elk weekend naar huis gaan en dat dat langzaam afneemt. Dus het is ook meestal niet in één keer. Dat gaat langzaam. Het is een proces. En dat is ook goed. Ik ben zelf een hele actieve moeder geweest en nog wel eigenlijk hoor. En ik geef als moeder graag de tip mee van zet je in voor je kind. Dat zul je ook automatisch doen. En zeker de ouders die nu kijken, die kijken niet voor zichzelf, die kijken voor hun kind. Faciliteer de keuzes die je kind maakt. Help ze waar je kunt, maar realiseer je vooral dat een kind het zelf moet doen. En daarom staat er ook die spreuk, je kunt een paard naar de rivier brengen, je kunt je kind alles geven, alles wijzen wat je maar wil. Maar het kind moet het zelf doen, je kunt een paard niet dwingen om te drinken. Ja, daar wil ik wel een aanvulling aan geven. Wat mij heel erg heeft geholpen is dat mijn ouders niet me hebben overladen met informatie en goed bedoelde tips, maar vragen hebben gesteld, dus meer gesprekken zijn aangegaan. Van waarom wil je dit en hoe denk je hierover? En ik denk dat dat mijn ouders ook heeft geholpen om mij weer te sturen naar de spreekwoordelijke rivier. Ja, dus vooral vragen stellen in plaats van dingen opleggen en vertellen. Ik denk als je je kind keuzes geeft, want op de middelbare school is dat best wel beperkt. Je moet heel veel. Als je je kind laat zien, je hebt zoveel keus, dat een kind ook voor wat je ook gaat doen veel gemotiveerder raakt. Nee, dat is zonder meer waar. Mooi gezegd. Dit is de laatste dia die ik nu laat zien. Als er nog vragen overblijven, dan kunt u die natuurlijk ook mailen. Ik probeer de overgebleven vragen nu nog te beantwoorden. Maar is dat niet voldoende? Bel me, mail me. Hier staan de gegevens. Het is gewoon mijn baan en ik doe het heel graag. Ik heb nog een vraag. Is de aanvullende beurs verplicht of mag je hem ook weigeren? Ja, je mag hem ook weigeren als je denkt van nou, ik heb wel recht op die aanvullende beurs, maar of ik binnen die tien jaar dat diploma kan halen. Ja, natuurlijk, je mag het weigeren. Je hoeft geen studiefinanciering aan te vragen. Het is een faciliteit. Welke versoepeling is er ten aanzien van corona? Nou, daar staat dus een hele serie verdiepende artikelen over. Belangrijkste is al wat Lorraine zei. Dat het bindend studieadvies, dus dat je per se weg moet als je te weinig studiepunten haalt, dat is versoepeld. Er zijn ook versoepelingen ten aanzien van de studiefinanciering. Als je bijvoorbeeld als ouder nu je baan kwijt bent geraakt of het gaat niet goed met je eigen bedrijf, dan kun je vragen of de DUO, dat is de dienst die de studiefinanciering regelt, niet kijkt naar je inkomen van 2 jaar geleden, maar naar je inkomen van nu. En nou ja, ze zijn er nog een paar, maar dat zijn eigenlijk wel de allerbelangrijkste. Aanvullende beurs voor 10 jaar. Geldt dat dan bijvoorbeeld alleen voor HBO, ook al wil je universitair daarna doen, of telt het allebei mee in die 10 jaar? Nou ja, weet je, een universitaire studie zijn 2 opleidingen. Het is een bacheloropleiding en een masteropleiding. Dus voor beide opleidingen krijg je de studiefinanciën, de faciliteiten. En beide opleidingen moet je ook binnen 10 jaar afronden. Je mag dat maar 1 keer doen. Je mag maar 1 keer een bacheloropleiding doen. Dus jij doet nu je internationaal land- en waterbeheer. Stel dat jij ontdekt van nou, ik vind een bachelor milieukunde ook reuze interessant. Dat zou ik ook wel willen doen. Dan mag je dat wel daarna doen, maar dan krijg je die subsidie niet meer. Dan moet je het instellingsgeld betalen en dat is zo'n 10.000 euro. Wat je dan veel slimmer kunt doen, als je een dubbele bachelor wil gaan doen, is dat je die 2 bachelors tegelijkertijd gaat doen. Dat kan altijd wel. En vooral met masters wordt dat veel gedaan. Dus 2 masters achter elkaar, dat mag niet. Althans, dan krijg je geen subsidie. Maar combineer je dat, dan kan dat wel. Zijn er korte cursussen die je in het tussenjaar kan volgen? Jazeker. Zo'n korte cursus is bijvoorbeeld zo'n tussenjaarprogramma. Dat duurt meestal een paar maanden. Maar ik hoor ook wel van mensen die hun rijbewijs halen of die nagelstylisten willen worden of die Spaans gaan leren. Of die hun profiel op gaan leuken. Natuurlijk, je kunt allerlei korte cursussen doen. Dat wordt ook echt veel gedaan. En dat helpt ook om te ontdekken wat nou werkelijk bij je hoort.
deze presentatie terugzien? Is ook weer een vraag. Ja, natuurlijk. Er kan over een paar weken, ik denk een week of twee, is mijn collega klaar met het maken van een filmpje van Lorraine, Elisa en mij. En dat zet ik dan op het blog voor ouders, www.studiekeuzekind.nl, en ook op de Facebookgroep voor ouders. Heb je nog goede studiekeuzetesten? Ja, er staan studiekeuzetesten op www.studiekeuze123.nl, dus die site van het ministerie. Al googelend kom je ook van alles tegen. En er zijn ook vrijgevestigde psychologen en bureautjes die studiekeuzetesten doen. Op school doet de decaan ook een aantal testen met leerlingen. En die helpen leerlingen soms ook een stapje verder. Maar merk je nou dat je kind behoefte heeft aan meer testen? Vraag dat de decaan. De decaan weet welke testbureaus er in de buurt zijn. Studiefinanciering als je in het buitenland wil studeren? Ja, meestal wel. Als je binnen de studie een deel van de tijd in het buitenland studeert. Als er afspraken over zijn, dan kan de universiteit of de hbo dat voor je regelen. NUFIC is daarbij een belangrijke organisatie. NUFIC is ook een dienst van het ministerie die alles weet van studeren in het buitenland. Ook die link staat ergens in de presentatie. Is een interdisciplinaire studie wel of niet een verstandige keuze? Is ook nog een vraag. Ja, een interdisciplinaire studie betekent dat je van alles wat meepakt en na een jaar pas je definitieve keuze maakt. In het buitenland is dat heel populair. In Nederland is dat nu een beetje in opkomst in de vorm van university colleges. Dat bestaat op hbo-niveau helaas niet, alleen op universitair niveau. En of dat verstandig is, ja, dat hangt natuurlijk heel erg van de student zelf af. Ik vind het wel aantrekkelijk klinken, hoor. Ik vind het heel jammer dat er zoveel hbo- en w-opleidingen zijn. Ik zou het veel fijner vinden als er een stuk of 30 zouden zijn en dat je na een eerste jaar wat meer keuze hebt. Maar ja, kan de wereld niet veranderen. Ik kan er ook nog iets over zeggen, want wat ik eerst heb gedaan, dat was ook een interdisciplinaire opleiding. Ja. Dat is ook vaak benoemd, dat herinner ik me nog goed. Ik heb die natuurlijk niet afgemaakt, maar ik denk wat daar het belangrijkste was, dat je heel veel kon kiezen. En er waren eigenlijk twee groepen mensen. Er waren mensen die niet wisten wat ze wilden en er waren mensen die wisten dat ze heel veel wilden. En ik denk dat de eerste groep iets anders had moeten doen om te vinden wat ze wilden. En dat de groep die heel veel wilde een hartstikke goede keuze had gemaakt. Nou, dat is echt de reactie van een ervaringsdeskundige. Nou, ik hoop dat u dat thuis iets aan hebt. Ik heb nog een vraag over de maximale hoogte van het bruto inkomen van een ouder voor een aanvullende beurs. Ook daarvan staat een link in de presentatie, een rekentool, een rekenlink om te kijken waarmee je kunt kijken wat je inkomen is en wat dat betekent voor de aanvullende beurs van een leerling. Vraag die wel altijd aan, want er zijn echt miljoenen die blijven liggen bij de studiefinanciering, echt serieus hoor, van studenten die denken mijn ouders verdienen toch te veel. Maar zet dat vinkje, je hoeft er niks voor te doen, de Belastingdienst zoekt alles uit. Nou, ik denk dat ik nu alle vragen wel zo'n beetje gehad heb. Mochten er nog vragen zijn, ook vragen voor Lorraine en Elisa, laat het me alsjeblieft vanaf vanavond weten. Ik zal zo gauw mogelijk alles beantwoorden. Poeh, hebben jullie nog iets op te merken? We hebben wel een hoop besproken nou, hè, in een uurtje. Ja, ik denk dat ik al gezegd heb wat ik het belangrijkste vind. Dat je beseft dat er heel veel keuzes zijn in dit leven op ieder moment. En dat studeren niet per se hoeft. Ja, nou denken jullie thuis dat dit extreem brave meisjes zijn, maar dat is, ja, dat zijn jullie misschien wel, maar eigenlijk denken hoor mensen ik dat zo vaak van studenten. Dus, het is vooral belangrijk dat je iets gaat doen wat je leuk vindt en waar je interesse ligt. En als je dan erachter komt van, oh, ik vind het toch eigenlijk helemaal niet leuk na het eerste half jaar, dan, ja, wat Lorraine al zei, het is niet fout. Je hebt geleerd wat je niet leuk vindt en wat je niet wil en je hebt er misschien leren studeren. Je hebt misschien geleerd hoe je op je kamer moet leven. En dat kan je, dat zal weer een voorsprong op je studie die wel bij je past. Ja, ja, zeker waar. Ja. Zeker dus waar. Doe gewoon iets wat je leuk vindt. En ja, de kritische vragen eigenlijk, dat vind ik wel heel belangrijk. Ja.
Nou, nog een laatste tip van mij als moeder. Maak het alsjeblieft gezellig met je kind, dat hele studiekeuzeproces. Het is ja, de laatste keer dat je als klok zijnde je kuikentjes nog dicht bij je hebt. En ik vind het wel belangrijk en ik vond het ook belangrijk om er ook gewoon een mooie tijd van te maken. En ook een beetje als ouder mee te genieten van die mooie, spannende fase die eraan komt. Natuurlijk, studeren is zeker nu in coronatijd een stuk minder leuk dan normaal. Maar laten we hopen dat deze ellende gauw voorbij is. En dat uw zoon of dochter toch echt een hele fijne studiekeuzetijd heeft. En nog meer een goede studietijd. Zijn er nog vragen? Ik hoor het graag. Dank jullie wel.